Fijn dat je er weer bent bij de Zomertourquiz van Omroep Zeeland. We zijn vandaag in Middelburg op de markt. En naast mij staat Ruud. Ruud, waar kom jij vandaan? Uit Middelburg. Uit Middelburg. Ja. En was je op dit moment even boodschappen aan het doen? Klopt. Of? Ja, alle boodschappen weer in de tas zitten dus. En vrije dag vandaag? Ja, laatste dag van de vakantie. Oh. Voorlaatste dag dus. En hoeveel weken heb je gehad? 3. 3? Ja. Zo, nou, en dan kun je straks weer fris aan het werk. Ja hoor. En wat doe jij? Ik ben bewegingsagoog bij SVZ. Dat moet je even uitleggen. Ja, ik zorg er eigenlijk voor dat mensen die op SVZ-locaties wonen fit blijven. Maar ga je bij de mensen langs of komen ze naar jou toe? Ik ga bij de mensen langs of ze komen bij mij in de sportruimte om te sporten. Oh ja. Ja. En dan doe je allemaal oefeningen met ze? Ja, heel divers. Van fietsen met een duofiets bijvoorbeeld of gewoon in de sportzaal sporten. Maar het is iets anders dan fysiotherapie? Ja. Bij de fysiotherapeut ga je eigenlijk om te herstellen na bijvoorbeeld een gebroken heup of een knie of enkel die geblesseerd was. En bij mij is iedereen gewoon welkom die fit wil blijven. En jij bent dus zelf ook een heel sportief persoon? Ja. Ja, wat doe je allemaal? Ik voetbal en in oktober ga ik de kustmarathon lopen. Is de bedoeling. Dan ben je nu al aan het trainen? Ja. En hoe gaat het? Heel goed eigenlijk. Ja? Ja, tot nu toe gaat het goed. Want hoeveel kilometer heb je al in de benen? Geen idee. Heel veel in ieder geval. En wat is je langste afstand die je tot nu toe gelopen hebt? Ik heb tot nu toe de halve marathon gedaan en nu gaan we ieder weekend opbouwen naar 30, 35 kilometer. Ah, dan komt het wel goed, hè? Zeker. Ja, nou, alvast heel veel succes. En waar ik je ook succes voor ga wensen, dat is natuurlijk voor ons memory spel. Want dat heb je ongetwijfeld wel eens gedaan vroeger. Ja. Je krijgt zo meteen 20 seconden de tijd om onze plaatjes goed in je op te nemen. Het zijn er 2 keer 9. Daarna draai je de bordjes terug. En dan is het aan jou de taak om telkens de 2 goede eruit te vissen. Ja. Concentreer je dus goed. En daarna, als je het goed hebt, dan krijg je 10 punten per goed stel. Heb je het fout, dan gaan er 5 punten af. Okay. Maar als je het goed hebt, dan krijg je ook nog een vraag over Zeeland. Oké. En dat kan je dan weer 40 punten extra opleveren. Dus heel Spannend. veel succes. Dank je. We starten de klok. Ja. Nou, dan zie je verschillende categorieën. Het kanon staat bijvoorbeeld voor geschiedenis. Dansende mensen. De mosselpan is voor een culinaire vraag. Aardrijkskunde, dat is voor de wereldbol. De Zeeuwse vlag, de Zeeuwse kust. Letters, dat staat voor de Zeeuwse taal. Michiel de Ruiter. Het gaat heel snel. Hou je concentratie vast. En dan mag je zelf kiezen of je er eerst eentje omdraait of dat je ze per 2 omdraait. Het is aan jou. Nou, nummer 1 en 3. 1 en 3. 2 keer de Zeeuwse kust inderdaad. De eerste 10 punten zijn binnen. Ja. En een vraag. Welk dorp in Zeeland staat bekend om zijn historische Belfort? Is dat A. Sluis? Of is dat B. Hulst? Of is dat Axel? Er is maar 1 Belfort in Nederland. Ik ga voor Hulst. Nee, het is in Sluis. Ik denk dat je mis bent met de basiliek van Hulst. We gaan snel verder. En je mag weer 2 bordjes omdraaien. 11 en 12. 11 en 12. 2 keer de mosselpan. Culinaire vraag. Welke vrucht is kenmerkend voor Tolen? Is dat kersen? Zijn dat kersen? Zijn dat aardbeien? Of zijn dat appels? Dus kersen, aardbeien of appels? Dan gaan we voor de kersen. Kersen. Je twijfelde even, maar je hebt het wel goed. 60 punten in totaal al. 5 en 6. 5 en 6. Inderdaad, 2 keer dansende mensen. Welke plaats staat bekend om zijn mosselvisserij? Is dat Renesse? Of is dat Burghaamstede? Of is dat toch Ierseke? Dat is Ierseke. Ja, heel vastberaden. Ja. Inderdaad, 40 punten erbij. En je mag weer 2 bordjes draaien. Nu wordt het moeilijker, hè? 17 en 9. 17 en 9. Michiel en de letters. Onthoud ze wel even goed, hè? Dan is het 18 en 9. 18 en 9. En dat is inderdaad goed. Dat is een vraag over de Zeeuwse taal. Wat betekent schouw in het Schouws? Is dat een schip? Of is dat kijk? Of is dat zie? Dan is het bedoeld als werkwoord, hè? Ja. Ik zie of ik kijk. Ja. Of is het toch gewoon een schip? Kijk. Kijk.
Het is een schip. Oké. Ja, dat is in Middelburg toch net even anders, hè? Ja. 2 en 13. 2 en 13. Qua kleur lijken ze op elkaar. Ja. Dan is het 13 en 15. Dat is het kanon. 13 en 16. Ja, en die is goed. Dan is die dame er ook meteen uit. Ja. Wat is de naam van de langste mountainbike-route in Zeeland? Is dat de MTB Westerschouwen? Of is het de MTB Katzand? Of is het de MTB Zoutelanden? We gaan voor Westerschouwen. Ja, ik zie je kijken. Ja, jij als sportman moet het wel weten, hè? Ja, het is inderdaad goed. 40 punten erbij. En het worden al heel wat minder bordjes. 17. Michiel? 2. En dat is inderdaad goed. 14 punten erbij. Hoe heet de Zeeuwse schrijfster en wereldreiziger die het boek Zeeuws Geluk uitbracht? Is dat Simone van der Vlucht? Of Saskia Noord? Of Carolijn Visser? Denk nummertje A. Simone van der Vlucht? Nee. Carolijn is de Zeeuwse wereldreizigster die heel veel reisboeken al uitgebracht heeft. Nog een paar. Nummertje 10 De Wereldbol? en 8. Ja, je zegt het met een vraagteken, Ja? maar het is wel goed. Een vraag over aardrijkskunde. Nou ja, wat is de hoofdstad van Zeeland? Ja, jij moet ook al lachen, hè? Ja. Is het Vlissingen of toch Middelburg? Ik ga toch voor Middelburg. Ja, ik ga Goes niet eens meer noemen. Nog een paar. Nummertje 4 en 14. En 14. Dat is inderdaad 2 keer de Zeeuwse vlag. En een vraag natuurlijk, een algemene. Op welk eiland ligt het grootste bos van Zeeland? We hebben het altijd over het strand en de zee. Maar we hebben ook nog wel een beetje bos. Ligt dat op Zuid-Beveland? Of op Noord-Beveland? Of toch op Schouwen-Duiveland? Schouwen-Duiveland? Met een vraagteken? Kom Ja, je wel eens in zeker. het bos? Ja, maar Het is inderdaad goed. Ja. 40 punten erbij. Nou, dit kan niet meer fout gaan, toch? ik ga voor 7 en 15 dan. 7 en 15. 2 keer het kanon. En een vraag over geschiedenis. Hoe noemen Noord-Bevelanders zichzelf ook wel? Zijn dat Pelanders? Zijn dat Bevelanders? Of zijn dat Noordlanders? Ik ga voor Bevelanders. Bevelanders? Of Ja? Weet je het zeker? Nee. Nee, want je hebt ook Zuid-Bevelanders Ja. natuurlijk. En die noem je samen wel Bevelanders. Maar Noord-Bevelanders die noemen zichzelf Pelanders. Ja. Dus ja, geen extra punten meer. Maar we gaan kijken naar jouw totaalscore. En die is helemaal niet verkeerd. 275 punten. Nou, je kunt met opgeheven Ja, hoofd toch wel. hier vertrekken. Maar dat doe je niet met lege handen. Want op je laatste vakantiedagen kun je super. deze misschien nog gebruiken. Dank u. Ja, Een handdoek voor als je toch nog een stranddagje wil. vanmiddag Vanmiddag. hoop ik. Heel veel plezier ermee. En ja, dit was onze zomertourquiz voor vandaag. Graag tot de volgende. En Ruud, nog een paar dagen vakantie? Nog een dagje echt weg of gewoon thuis? Nee, lekker thuis. Lekker thuis. Ja.